menons depuis à peu près 2 ans un projet d'appariement scolaire, c'est-à-dire un jumelage avec un collège surinamais à Paramaribo. Et aujourd'hui, enfin, c'est la première étape de concrétisation de cet échange. Nous avons pu venir avec des élèves du collège d'Apatou, ici à Paramaribo. Alors, dans le cadre de cet échange, effectivement, qui est prévu initialement et normalement pour une classe euro-amazonienne de 3e, où les élèves apprennent le français, l'anglais, l'espagnol et le néerlandais. Nous avons aussi cette année, puisque c'est la première fois que nous venons chez nos partenaires de Mulot-la-Tour, à Paramaribo, nous avons aussi emmené notre chorale du collège de Mahaye d'Apatou, ainsi que les sportifs qui ont gagné le cross académique à Cayenne, et surtout, bien sûr, toute la classe de 3e euro-amazonienne. Alors, que va-t-il se passer aujourd'hui? Alors aujourd'hui, c'est le jour de la rencontre des élèves de tout le collège de Mulot-la-Tour qui va venir dans cet espace Stiboula ce matin vers 10h30 pour rencontrer les 55 élèves français que nous avons amenés, encadrés bien sûr par une demi-douzaine de professeurs du collège Mahaye d'Apatou. Et pour le reste de la journée, donc dans l'après-midi, vous avez un autre planning aussi? Alors, ce qu'il faut d'abord dire, c'est que nous sommes venus à la rencontre de nos amis surinamais et donc, pour l'essentiel, nous venons pour être avec eux dans leur classe. Mais comme les collèges au Suriname ne travaillent que le matin, notre après-midi sera libre. Est-ce qu'il y aurait peut-être d'autres choses que vous avez remarquées, d'autres différences? Ce que nous avons remarqué depuis que nous sommes là, c'est que les classes au Suriname, en tout cas dans ce collège Mulot-la-Tour, sont beaucoup plus chargées que les classes au collège d'Apatou. Oui, il y a une bonne trentaine d'élèves par classe, alors que chez nous, c'est en dessous de 25. Quelles sont les prochaines étapes que vous allez entreprendre? Alors bien entendu, nous avons commencé, nous allons surtout maintenant poursuivre les échanges par voie de l'Internet entre les élèves d'ici et les élèves de chez nous. Et la deuxième grande étape sera bien entendu d'accueillir chez nous en Guyane française à Apatou, sur le fleuve Maroni, une délégation surinamaise. Il y a peut-être d'autres informations que vous voulez transmettre? C'est-à-dire que hier, nous avons eu l'extrême chance de pouvoir aller avec une délégation d'élèves sportifs de notre collège Mahaye et du Mulot-la-Tour voir le ministre des Sports en personne. Et cet après-midi, nous sommes prévus d'aller voir Madame la nouvelle ministre de l'Éducation. Vandaag is de 4e dag dat wij dus de college Apatou bij ons hebben. En je kan die school vergelijken met een Mulot-school. We hebben namelijk een samenwerking-overeenkomst en in dat opzicht, in dat kader, is die school dus nu hier bij ons op bezoek. Het is de bedoeling dat wij dan volgend jaar een tegenbezoek brengen aan hun. Nou, met deze uitwisseling beogen wij om de beide culturen te integreren met elkaar, om kennis te bevorderen op het gebied van Spaans, op het gebied van Engels, op het gebied van Nederlands en natuurlijk op het gebied van Frans. Hoewel er geen Frans onderwezen wordt op onze school, toch is het zo dat wanneer zij praten en er vertaald wordt, de kinderen dat ook wel horen en wat meer liefde wordt aangekweekt wordt voor de taal. Persoonlijk vind ik hoor dat Frans-Guyana ons buurland is. En dat het wel nodig is dat we op school bekijken de mogelijkheid om de kinderen een keuzemogelijkheid te geven. Dat ze bijvoorbeeld kunnen kiezen tussen Spaans of Frans. Begrijp je? Want kijk, als je Frans nu erbij haalt, gaat het misschien te veel worden. Want dan wordt het Engels, Spaans, Frans. Misschien te veel vreemde talen, begrijp je? Maar de keuzemogelijkheid aan de kinderen overlaten, willen ze kiezen tussen Spaans en Frans en misschien ook Portugees. Daar we dus nu ook heel wat Brazilianen hier hebben. Ik denk dat dat een mogelijkheid moet zijn. Kunt je ons uitleggen wat het vervolg is voor vandaag en ook in de verre toekomst? Nou, ik moet zeggen, als we kijken naar de reactie van de studenten, dan is het dat ze het zeer prettig ervaren. En dat ze dus dan vragen dat de zaken gecontinueerd worden. Natuurlijk zullen we dus, nadat ze dus morgen vertrokken zijn, de zaken evalueren
En afhankelijk van de evaluatie zullen we dan bepalen, ja, op welke manier dat voortgezet wordt. We hebben ook met de minister van Mino hierover gesproken. We hebben met de minister van Jeugd en Sportzaken hierover gesproken. En beide zijn positief met betrekking tot dit project. We willen dus die uitwisseling een permanent karakter geven. Want kijk, deze school, die van de school, die heeft uitwisseling in haar programma opgenomen. Ja? Dit jaar zouden ze eigenlijk naar Brazilië gaan, maar vanwege bepaalde ontwikkelingen is dat niet doorgegaan. Dus we waren natuurlijk zeer blij, ja, dat ze dus wel richting Suriname konden komen. Dus u ziet het, zij onderkennen, ja, de waarde van een uitwisseling. Ja, en ik denk dat we dus dat ook steeds serieus daaraan moeten kijken. En als we dat ook kunnen onderschrijven, dan moeten we dat maar doen. Heeft u misschien een verschil kunnen merken tussen de Franse leerlingen en het Frans onderwijs en het Surinaams onderwijs? Ja, in die zin dat zij eigenlijk meer aandacht besteden aan een paar praktische zaken. Hè. Zaken zoals presentatie. Ja? Presentatie speelt bij ons niet zo'n belangrijke rol, maar bij hun wel. Ja? De plaats die zij ook geven aan, dus aan muziek en aan de expressievakken, zoals tekenen, aan lichamelijke opvoeding. Ik vind dat wij dus nog niet genoegzaam, ja, de nadruk op deze vakken leggen. En voor de rest moet ik zeggen dat waarschijnlijk omdat ze dus aan Europa gelineerd zijn, beschikken ze over meer hulpmiddelen bij het verzorgen van het onderwijs. Zou dat bij ons ook kunnen gebeuren? Ik denk bijvoorbeeld aan ICT of andere mogelijkheden. Dus dat moet, want anders ben je dus gewoon ver achter in de tijd. Ja, in deze 21e eeuw. Het moet. Men begint met ICT al op de basisschool, ja, in die landen. En wij, zelfs op VOJ-niveau, zijn we nog niet ermee bezig. Dat kan toch niet. Ja?